Wat is het Surinaams Bijbelgenootschap, of in de volksmond meer bekend als het SBG? De winkel aan de Henk Adamstraat nummer 39 is de meest bekende afdeling van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het woord van God, werkelijk in de taal van het hart. Word vandaag nog donateur en helpt ons dit werk voor te zetten. God zegen u en tot de volgende aflevering van SBG Tori. Dit is SBG Tori. Het Surinaams Bijbelgenootschap heeft als doel om de mensen van iedere taalgroep in Suriname en Guyana te bereiken met het woord van God. Maar waarom dit voornemen? Waarom niet gewoon de Nederlandse of de Engelse Bijbel gebruiken? Het is bewezen dat wanneer mensen literatuur ontvangen in hun moedertaal, oftewel de taal die hen het meest aanspreekt, zij de boodschap makkelijker tot zich nemen. Zo ook met het woord van God. Met het vertalen van de Bijbel in de verschillende talen van Suriname en Guyana wil het SBG niet alleen de lezer of hoorder bereiken, maar ook dat het woord van God tot het hart spreekt, in de taal van het hart. De Bijbel in eigen taal is heel persoonlijk en beter te begrijpen. Het kan uiteindelijk gaan zorgen voor een transformatie. Een transformatie die alleen God, mede door zijn woord, teweeg kan brengen. Behalve het voorgenoemde brengt het vertalen van de Bijbel in de lokale talen ook meerdere voordelen met zich mee. Eén hiervan is het conserveren van talen en ervoor zorgen dat deze niet verloren gaan. Momenteel is het SBG bezig de Bijbel te vertalen in enkele talen die in Suriname gesproken worden, met name het Aukaans, het Saramaccaans en het Sernami Hindi. Ook in Guyana is SBG nu bezig met Bijbelvertaling in enkele lokale talen, namelijk het Wapishana, het Patamuna en het Akawayo. Wilt u meer weten over onze Bijbelvertaalprojecten? Of wilt u weten hoe u het Bijbelgenootschap kunt ondersteunen in haar werk? Contact ons dan via een van onze platformen die u nu in beeld ziet.